Hallo, ik ben Anita Witsier en sinds anderhalf jaar zet ik mij als ambassadeur in voor de stichting Lezen en Schrijven. Maar al veel langer heb ik ervaring met volwassenen die op latere leeftijd leren lezen en schrijven. En hun emoties op die overwinning zijn me altijd bijgebleven. In Nederland, in ons land, zijn maar liefst 2,5 miljoen mensen laaggeletterd. Mensen die moeite hebben met lezen, rekenen, schrijven. En die vaak ook de digitale vaardigheden missen om goed om te kunnen gaan met een computer en een smartphone. Het is toch onaanvaardbaar dat in een welvarend land als Nederland de kloof tussen mensen die niet en mensen die wel kunnen meekomen alleen nog maar toeneemt? En om laaggeletterdheid te verminderen, ja, dat kunnen we echt alleen met elkaar doen. Dus met alle overheden. Met het onderwijs, maatschappelijke organisaties, bedrijfsleven en het Nederlands publiek. Alleen dan kunnen we laaggeletterdheid verminderen en uiteindelijk voorkomen. Dit is de week van lezen en schrijven. Een tal van organisaties, ongetwijfeld ook in uw sector, organiseren gedurende deze dagen allerlei activiteiten om aandacht te vragen voor de aanpak van laaggeletterdheid. Ik doe mee. U ook? Kijk op de website www.lezenenschrijven.nl en kijk daar wat u kunt doen. Dank u wel.